Han Hauman is on a hiad arbis Anna Seachdain Spòrs CBBC ALBA. Agus as sin atá seach le rééis Spáinis U. Ach le car. Ha ook een in Ninjakin, agus féimi sinne na huin ag in Ninja ile agat is a chud an basket akinje. Leis in Spáin nar beal 3 hen Corú. Tá dul seo éin ar ferracha. Welkom. Ja, komt ze. Ga fucking war. Hé, sin cuiteach. Tá seo duine bh háirú. Waar komt ze? Tá seo duine seo chu... Chó bhasc! Tá seo am chud drá. Haia éon ráá. Toch gat masker, dat je de woord hebt. Kijk, dat zal al eerder Spaan. Dat is een ding wat zo. Oh, mag je echt. Dat is zo goed duur. We zakken er wel niet meer zeggen. Gaat er kom ze? Moeilijke Bekah. Ga je graag een raken ze. Wel. Aha. Pink, hoe ze me ha? Meld de neer. Ha Cuir se knap staat erin. 3 gahen. Fios. Ga je ook les shot, zich trappen. 1, ja, 3 keer. Goed, zie je Sjaak. Zie je Sjaak ook. Nee, Jake. Zijn Jake aan de En Jake. Even zie je dus Jake. Showtijk aan de gaten. Zich trappen. Ja, 3 keer het Cuir. Ja. Och, nee. Jake gaat worden dan jou. Oh, mag. Ja. Is dat nou niet in de lijn? Ja, toch. Een hand. Oh, Bob. En. Oh, Bob. Oh, goed vast. En de jaakje je draast. Goed met je vinger basket uit. Maar is je de kant tegen? Nee, hoe? Vind je tussen de harsjas? Oh, man. Nee, krijg je gerop. Oh, zeg. Kim met de harsjo. Ik ga je tacher. Ja. Nee, tjich. Het is 5 minuten gedaan. Rob, Skippy. Ja, 3 keer. Ik zie je zo. Het is een niet zo. En ja, 3 keer. Ja, 3. Kerst. Kom maar graag. Och, nee, Jake. Het zo goed was. Zo dat mijn gurs. Ja, 3 keer. Nee, Jake. Ik ben de volgende Bekah. Wat lekker hartje rustig. Oh, ik ben zo. Als ik het prinken ervoor. Ik wil het. Oh, heel dan was nog naar jou. Hallo! Pàirt CBBC ALBA. Nisje, had de basje er toe nog gedaan. Vind je nog hele kalien, zar laven, zar kassen, keiltje kallen. Tjisha? Tjisha. En ja, en ja. Nu te winnen in studio. Kerst. Nisje, je hebt een nieuwe show. Jalaf. Jalaf, Jalaf gaat. Juist. Kaart een tasje zien. Dat is cool. Tje Michel me show. Aha. Me stol geklozen. Vet is de vies als de viani, Janne. Oh, maar shit. Nee, maar ik heb ook vies aan mijn mian geklozen. Oh, Bekah. En dan heb je even kerst. Tje Michel, Tje Michel. Dus kering klozen jullie, Janne? Ha. Ik ga gewoon niet 23 agus 23 Nee, ze niet in stuur. In 14 jaar ik een nieuwe. Is een rogan, hè? Is niet een strooi. Oh, Ja, dat is een huid. Hoedje Ja, het is een strooi. Een strooi. Strooi, kerst. Het is als een strooi, is meer gekrijg. Ja, een vies huurlijk aan de wiel. Maar shit. Ik zeg, Björn had er kerst. Dag. Jan nu uit ze. Oh, ben de lijn in het al een tijd jaar nach ra. 4 misje in 2 weken Bekah. Na Jan Prime met de weggen. Ha en ha mannen son. Shalak slime. Agus liske de Seachdain Spòrs CBBC ALBA haun, sé Spáinis uien ha amvallig zijn claim. Check jara femi sinje gach u hokelemach eet Spaan. Agus bikutoch sulan.
Just al Bekah. Ha, gyda. 3, ja, hen. Graag. We moeten aarselen hoor. Ga ook even meer gyda. Dus misschien de huien en eren Spanje kom. Oh, hij gooit jou in de heel. Ha, kom met dat crema in je. Unan. Ha, nee, te veel. Juist. Nog? Welkom ze. Oh, mag graag. Ah, goed durf. Hij is wel een greep in deze kastje. Dus je vindt in Spanje u daar een kaart trapje. Oh, wil een tusje. Spanje, ille. Ga niet. Ik vind geen gemak koekelachen, joh. Ha, u kom als een noos aan de show. Dus je nabi. Tot aramse witreetje. Ik ga je er in je vallen van. Ga. Graag. Ik nog eens kunnen die show. Kom, word ik maar. Oh, 3. Wat een gisse. Oh. Vind ik eruit dat ik me mag zeggen. Claro. Hoort je stuurtje, maar dan ga je mogelijk even met te pinken. Had je niet leogslie terug Seachdain Spòrs CBBC ALBA? Nach gaf je soel barsten karen. Well. Shaul is shin. Gaan je pinken ze me exact ha 3 aankomsten. Skashon? Van waar ik je lekker ook. Hou je nou een haast, Bekah. Hier zie.